De nieuwe fusiegemeente de Friese Meeren met miljoenen extra bezuiniging. Aanvliegen eerst hier al een bedrag van 6 miljoen dat besparen worden moest. Daar komt nu nog een goede 6 miljoen euro bij. Dat maakt het 12 miljoen op een totale omzet van zo'n 110 miljoen. Op een Liekla wij bij Nijmegen mis van de morgen een vrouw verstoon nadat ze met haar autootje in een been botst weer. Het ongeluk gebeurde om 8:00 hinnen. Helptjensten rukten al machtig uit, maar de vrouw verstoorde op het plak van het ongeluk. Staatssecretaris Kleins maakt justermiddag in Den Haag de Friese ambassade openen. Ze kregen van commissaris Jorrits maar de geloofsbrieven. Staatssecretaris Jack de Vries, burgemeester van Enschede en oud-Lijouter Peter den Oudsten en journalist Frits Wester waren erbij. De Friese ambassade in het rand van het Prinsjesfestival het vooral promotionele weerde. In Weens misjuster de wilde kippetjespartij verkeerd. Maar meer dan 160 patoeren wie het grootste keerstoernooi van de wereld. De organisatie wil daarmee laten dat de sport nog heel populair is, ook op de legere niveaus. Om de gong wat in te houden, wien er extra keersvelden online. De partij worden de hele dag. Joen en vannacht buien, een hudde zuidwestenwind en het wordt 9 graden. Morgen nog wat buien, dan zinnen, maar middags op een nijbewolking en ruim wetter. Het wordt dan 14 graden en er staat een krachtige zuidwestenwind.